Kijkers, we zullen het nu hebben over de Conair Pro Style Hair Dryer. Dat is namelijk dit apparaat. Het is heel handig om uw haar te drogen. Nou, u ziet hier zo een kabel van 5,5 voet. Heel lang dus. U ziet hier zo een hangring voor gemakkelijke opslag. U ziet hier zo een blauwe knop, een cool shot knop, vergrendeld stijl op zijn plaats. Betekent dus wanneer u een krul maakt, dat u hem dan en u hem op cool drukt, dat die krul dan intact blijft. Verder heeft het een off, low en high knop. Betekent dus dat wanneer u uw haar, wanneer u het op een bepaalde hitte wilt hebben, als u het op low wilt, zet u hem dan op low. Als u hem op high wilt, zet u hem dan op high. Verder hebben we ook de concentrator attachment voor nauwkeurige styling. Die plaatst u dus hier.